Oh, dit is RTV Gouwenstad. Dat klopt. Wat komt u hier bij Schakelijk Messenmaak 1847 doen? Nou, in feite is het zo, wij hebben in ons beleid opgenomen dit jaar dat wij aandacht gaan schenken aan de niet bekende sporten. Althans, de sporten die je normaal niet op televisie ziet. En ik denk dat daar schaken zonder meer bij hoort. Oké. Doet u dit werk al lang? Daar zijn we nu een jaar mee bezig. En voorlopig gaan we ermee door, want ik heb nog een heleboel items op de plank liggen. Okay. En wanneer wordt dit, wat u nu opneemt, uitgezonden? Dit zal waarschijnlijk uitgezonden worden in de eerste week van maart. Dat wil zeggen, we gaan nu film maken en dan, ja, dan moet er wat gemonteerd worden en geknipt worden. En van alles erbij gezet worden. Waarschijnlijk ook nog voice-over wordt er gedaan. En zo zetten wij het programma in elkaar. Ja. En komt u voor een speciaal iemand vanavond? Toen ik dus op de website had gelezen, nou eigenlijk het was anders. Ook in het kader van sport heb ik een persbericht thuis gekregen, via e-mail, dat Andrew St. George, dat hij genomineerd is als talent van het jaar. En dienaangaande hebben wij gezegd, nou, er is een jeugdschooltoernooi. Andrew St. George, dat pakken we er meteen bij, want het is toch wel ontzettend knap dat op je, hoe oud is die, 7 jaar dacht ik, 7-jarige leeftijd je dan al kampioen van Nederland kunt noemen. En dat vonden wij toch minstens ook wel even waard om hem even in het beeld te zetten. Fijn. Mag ik u hartelijk danken voor dit interview of wilt u nog verder iets kwijt? Nee, heel graag gedaan. Nee. Dankjewel.